vastelovend. Het kan op pleinen met duizenden lui. Het kan in zalen met honderden gekken. Maar het kan ook in een huiskamer echte get met 25 of 30 man. En dat komt voor deze middag metmaken bij Delphinium in Kunder, onze lieve vrouwen zorghuis. Inclusief Prins Louis en een ganse zitting. Gang maar met kijken bij Delphinium. Alaaf. Fabio Dov Sotta. Dat is de man die het is middag allemaal te vertellen had. Want hij organiseert het, Fabio. En met veel plezier, geloof ik. Ja, dat klopt. We zijn 5 jaar geleden zijn we begonnen. Althans in deze setting, zeg maar. En we vonden het heel belangrijk dat onze bewoners kennen natuurlijk niet naar een carnavalszitting. Dus we vonden het heel belangrijk om die carnavalszitting naar onze bewoners te krijgen. Ja, dat doen we met super veel plezier. Ja. Want het is eigenlijk allemaal heel erg kleinschalig. Dus er moest je niet te veel kosten per neus gaan kijken of zo. Hè? Nee, precies. Dan moest je sowieso kijken naar de bewoners wat we hier hebben gezet qua prikkels, et cetera. Maar het is ook een uitdaging qua ruimte. En zeker ook de kosten is ook een uitdaging. Er zijn superveel artiesten, lokale artiesten, die hier aan met willen werken. Deels kosteloos en deels voor een heel klein bedrag. En ja, dat is super, dat is top. Ja. Ja. Dat zal niet het enige zien wat zij deze begans jaar. Ik noem maar dat zij de activiteitenbedenker, begeleider, wie moet ik het nemen, is. Ja, ik ben inderdaad activiteitenbegeleider 2 dagen in de week. De andere dag doet mijn collega Beretta de activiteiten, met z'n tweeën doen we dat. En we zijn eigenlijk een beetje verantwoordelijk voor het welzijn en activiteiten voor de bewoners. Ja. En gebeurt er veel wat dat betreft? Ik denk dat Delphinium best wel bekend staat om het stukje welzijn. Ik vind het wel heel belangrijk. Er zijn 5 dagen per week zijn activiteiten en eigenlijk 2 activiteiten per dag. Dat is een standaard weekprogramma. En nu en dan pakken we het grotere uit, zoals vandaag bijvoorbeeld. Ja. En die andere activiteiten, dat gaat van kaarten naar schilderen en kine of... Exact, vooral dat laatste kine is natuurlijk een van de belangrijkste activiteiten ook hier. En inderdaad, de rest wordt genoemd, het zit er allemaal bij. Ja. Hey, en dan had ze mij de Louis geselecteerd om straks prins te worden. Wie is er aan hem gekomen? Normaal kijken voor een geschikte kandidaat vinden. Bij Louis wordt het even gaat anders dit jaar. Vorig jaar heeft hij zichzelf eigenlijk aangeboden. Hij vroeg wie dat normaal voor zeggen heeft, wie bepaald wie prins werd. En hij heeft zijn enthousiasme kenbaar gemaakt. Dus het is super tof dat we dat dit jaar ook kunnen maken. Ja, maar de besef wel dat er van Nijhagen is, hè, dat ze daar een boel flauwekul met in het dorp kunnen krijgen. Ja, dat weet ik, maar dat maakt vandaag voor ons niet uit. Dat kan we gewoon doen. Allee, ik had ik net langer op werkzaam. Ja, hartstikke bedankt. Verspreken hij met een heer, de kinderen misschien zo niet, maar gelijk kinderen wel, want hij werd tussen nu en een stond, werd hij prins van Delphinium Voelender. En het is er Louis. Gelijk werd er uitgeroepen, Louis, en had er al een beetje nerven. Ja, veel met. Ik ga nog maar wel carnaval gevierd. De 6 dagen gewoon we maar alweerbal, harmoniebal, noodharmoniebal, optocht en noodoptocht. Ja. Alle een Voelender of een Kunder of... Dat was een uitdaging was dat. Nijhagen, er zit een zwergelsupper. Een zwergelsupper. Maar ik moet wel zeggen, dat pap van mij had een vrouw getrouwd van Voerendaal. Ah, zo. Ja. En hoe... Ouder 2 houden. Tante Min en tante Ann. En tante Ann hadden zich gekookt. Oké. Zeg, en er gaat straks als Louis de Eerste gaat regeren. Ze vertellen mij dat er nogal ondeugend zit. Ja, ik zing hier schön verhouding hier. En dat is ondeugend dan? Ja, ik kan niks ondeugend van wegen. En hij is gek op schrobbeler, zagen ze mij. Ja, schrabbelaar. Had ik veel beer gedronken. Krattenval. En nu drink ik nog maar 2 schrabbelaar per dag. Louis, ik zou zeggen, bereid ik groot vuur op de proclamatie straks. En alaaf, prins Louis. Ja, alaaf, dat is Louis. Mevrouw Astrid Ensing hangt hier hoog in de boom
bij Delphinium, want ze is zorgcoördinator als ik het goed heb. Dat klopt helemaal, ja. Ik vervang tijdelijk de zorgcoördinator die langdurig ziek is. En ja, met heel veel plezier. Het is een fijne locatie. We hebben leuke bewoners, leuk personeel. Ook genoeg personeel, want we merken als we het verschil zien bij grotere organisaties. Die zijn allemaal op zoek naar mensen en wij moeten tegenwoordig zelfs mensen verkopen als ze bij ons solliciteren. Ja, okay. Dat is een luxe positie. Hè? Maar wat opvalt aan dat Delphinium, hè, er zijn drie vestigingen eigenlijk, het is allemaal heel kleinschalig. Ja, dat klopt. Er is bewust voor gekozen omdat we merken dat de mensen die hier wonen eigenlijk heel erg gebaat zijn bij die kleine setting. Het is huiselijk, we hebben daardoor ook tijd en aandacht voor de mensen. Er is gewoon veel meer mogelijk als dat je in een heel groot gebouw zit. En het is voor de mensen, ja, denk ik, die voelen zich hier ook thuis op die manier. Ja. Oké, dan zitten we nu in de carnavalstijd. Daar wordt bij Delphinium ook flink aandacht aan besteed. Dat zit aan uw tongval zo te horen niet zo in uw genen. Het zit niet zo in mijn genen, nee. Ik ben een echte Hollander. Maar woon inmiddels al wel het grootste gedeelte van mijn leven in Limburg. En ik heb de carnaval ik ben niet een echte carnavalsvierder, maar ik omarm het wel. Als ik zie hoeveel plezier onze bewoners eraan beleven, hoeveel plezier het personeel heeft, ook om deze viering vandaag te organiseren met elkaar, ja, dan word je alleen maar blij van. Ja. En laten we daarom vooral ook maar niet te serieus doen. Hè? Nee, absoluut niet. Allah Delphinium. Allah Delphinium. Mevrouw Marleen Heij, een geboren waterrat, dat is Sjen op Geul. Maar woont al heel lang in Voelenderzijde, dus dat zullen we maar geloven. En dat is hij vrijwilliger, hè? Ik ben hier vrijwilliger, ja. Ook al lang? 5 jaar, ja. Maar veel langer besteedt het hij nog niet? Hè? Nee, dat klopt. Ik ben eigenlijk een beetje van het begin hier, ja. Ja. En dat wil zeggen dat er het ganse jaar door met van alles en nog het hij? Doe van alles zo met. En ik kom er dinsdagmiddag, dan kom ik te maar een beetje de heng verzorgen en de gezichtjes verzorgen. Ook de mannen doen voor de negeltjes verzorgen. En lekker zingen met ze, dat vinden ze maar leuk. Hè. Ja. Kaarten, kinderen, schilderen? Ook allemaal. Maar het zijn weer andere groepjes. We hebben allemaal verschillende taken. En dat gaat heel leuk samen. Ja. En hij op de Vasselhof, zit er zo'n beetje ceremoniemeester? Ja, we doen hier de lui ontvangen, wie u ook. En dan krijg je een drankje en een hapje. En, dus dan moeten we weer verzorgen, dat willen ik. Ja, ik ga al 2 tassen koffie op, mocht dat wel, 2? Ja, daar hoeft ze niet te betalen. Het laatste teken van de macht van de Vasselhof, een teken van lol en plezier. Ja, dit mag je ook afgeven dan. En dan komt er van prinses Jannie naar Jannie Hendricks. En ik zou zeggen, een hele goede middag. Morgen een mega applaus voor de prins van dit jaar, prins Louis de Eerste. En dan komt de steek. Dat gedacht, 60 jaar. 60 jaar had ik gewacht in de hoor. En voor prins Louis de Eerste. Zorghuis OLV. En carnaval binnen Delphinium. Wat een schön even te zien. Nu is het eindelijk tijd voor het echte werk. De komende dag zwaait ik met het tek en hou in de gek. Zet ik aan de kant voor de 4 dagen lang. Leef met de dag. Begin elke dag met een dag. Maak spaar en plezier en drink in de gunne. Maar van mij geen beer. Ik hou mij aan de
Schwabbelaar! Merci, Griechen. Ich schon als kleine Fetz geträumt. Einmal Prinz zu singen, sonst hast du jetzt versäumt. Einmal Prinz zu singen, sonst hast du jetzt versäumt. Ronnie Ron, wel beroemd in Parkstad en omgeving. En we komen hem gewoon tegen in Kunder bij Delphinium. Op tournee geloof ik, hè? Soort van, ja. De carnavalslied is natuurlijk een grote tournee, zeg maar. Ik kom juist van de hele baan af, maar hij is helemaal bijzonder lustig. Ik ben benieuwd. Hey, maar wie van dit soort optredens is toen net? We gaan echt geen idee. Ja, ze nog niet geteld. Dat zijn er vuil nu, tot en met carnavals woensdag trouwens. Tot en met Aschermittwoch. Het zit er vuil, ik weet het niet. Als ze net in de dag dat ze zegt, nou, hu even niet, ik ga hu zelf vieren. Ja, hey, hallo. Als die hoort erbij waarschijnlijk hoor. Dat dondersdag, je kunt van de Kullen. Vet dondersdag, ja. Bij de Kullen. En daar zondag en de maandag zijn tegenwoordig sinds vorig jaar gereserveerd voor optochten. Optocht Egelser. En op de kerk loop ik gewoon zelf met. En daarna feiern im dorp. Ja. Hey Ron, nu werd er verteld, du brengt eigenlijk een soort mobiel tekenzingen, kan ze zeggen. Hè? Maar de has aangekondigd dat ze meer eigen werk wil gaan doen. Ja, weet je, ik ga het nog niet officieel erbij gezegd. Maar het is gaat vertraagd, het eigen werk. En nog stevig. Ik ga het pas vanaf 1 september doen. 1 september. Niet vanaf na de carnaval, maar vanaf 1 september. Ja, maar de best zelf liedjes en schrijven die gaan ze dan brengen. Exact dat, ja. Dus. Ja, dan moest ze misschien toch zondag en maandag niet met de optochten met, maar gewoon heen buttelen aan liedjes. Dat is wel streng, maar best pelt. Ik weet het niet. Ik zal me iets ervan beraden, oké? Hey, maak spaas vooral, dank je. En doe ook. En het weer gaat niet in, en doe niets meer. De zin schijnt zo wel slecht. Daar gaat het! Ik ben al slecht. Ik ben niet slecht. Vanavond jong, drank of gezond, alles in me. Und schon alles richtig mit uns mit. Hallo, danke. Schönen Abend und bis morgen.